welkom dames en heren. Inderdaad een welverdiend daverend applaus voor Dissidents en Euterpe vanavond, dames en heren. Fantastisch met hun openingsact. De medley uit de musical West Side Story. Van harte welkom, ook namens mij. Ik ben Tom Vaas. En ik ben vereerd om vanavond deze avond te mogen presenteren. Voor mij een eer, omdat ik heb gezien aan de achterkant hoeveel tijd, energie en passie alle artiesten die hier op het podium zitten, momenteel, maar ook komen nog, hoeveel tijd, energie en passie ze erin gestoken. En ze staan echt te trappelen met z'n allen om er een fantastische avond van te maken. Een spektakelstuk, zoals ze dat zelf zeggen. Musicals in concert. En daar gaan we vanavond met z'n allen een mooie avond van maken. En dat allemaal voor u, hier in de zaal. Fijn dat u er allemaal bent. Welkom aan sponsoren, vrienden, fans van Euterpe. Maar ook de familie en vrienden van artiesten die hier vanavond natuurlijk optreden. Ook een bijzonder welkom aan wethouder en local burgemeester Jan Jenniskes en zijn echtgenoot. Deken Smeets is hier vanavond aanwezig, van harte welkom. En ook Andreas Schremp, fijn dat u er ook bent. Zoals gezegd, een spectaculaire avond met een prachtig programma. Een programma waarbij de heupen af en toe misschien ook wel lekker losgewiept mogen worden. Dus als daar behoefte aan is, doe dat vooral. We mogen lekker meezingen, alles is mogelijk vanavond. Laten we er samen een mooi feest van gaan maken. De Koninklijke Harmonie Euterpe Venray organiseert deze avond samen met Dissidents. Maar ook met Close Harmony Confetti, Zangkoor Mix en 2 solo-artiesten, Caroline de Schrijver en Don Mulders. Ik zou zeggen, geniet. Laat er maar eens lekker over heen komen vanavond, de prachtige optredens. En het eerstvolgende nummer wat vanavond gespeeld wordt is een samenwerking tussen Caroline de Schrijver en Euterpe. Het is een stuk uit Les Miserables, de grootste musical aller tijden. Mag ik een applaus voor Caroline de Schrijver en Euterpe, dames en heren. Time gone by.
De toon is gezet, zullen we maar zeggen. Een prachtige uitvoering van Don Mulders, inderdaad, met Why God Why vanuit de musical Miss Saigon. Dank Don. Het volgende stuk is The Phantom of the Opera. Een stuk wat de Terpe vaker heeft gespeeld, maar wat iedere keer op keer een uitdaging blijft. En dat is niet zomaar.
zijn verschillende solo-elementen die erin zitten, verschillende overgangen die erin zitten. En het blijft toch wel volop met technische onderdelen zitten er volop in. Laten we eens luisteren naar Euterpe met hun versie van The Phantom of the Opera.
Ik snap nu nog beter wat Tom Roos de dirigent bedoelde. Met die solo-element. De overgang, de vele overgangen die erin zitten. En inderdaad, dat een flink stuk techniek bij kan komen. Tom loopt nu even van zijn bok af, want het orkest heeft heel even een ademmoment. Want er is een zanggroep heeft zich aan het opstellen en dat is de zanggroep Confetti. Ik nodig u uit om u mee te laten voeren in The Seasons of Love. Mag ik een applaus voor Confetti, dames en heren.
Misschien zit het morgen opgevolgd door een gezamenlijk optreden van Confetti en de Derde. Met het nummer Gabrielle's Song. Dit lied komt voort uit een Zweedse muzikale film uit 2004 genaamd As It Is in Heaven. Op deze manier probeer ik toch een beetje achtergrond te geven bij een aantal liedjes die hier gespeeld worden. Ik zou heel graag iemand willen voorstellen. Iemand willen voorstellen waarvan ik denk dat niet heel veel mensen in de zaal haar kennen. We hebben er al wel voorbij zien komen. Dat is een dame. En ik vind het echt heel leuk om dadelijk kennis met haar te maken. Mag ik een applaus voor Caroline, de schrijver, dames en heren. Caroline, wij hier op het podium, maar ook in de zaal, worden iedere keer weer echt blij als we jou horen zingen. Mag ik dat zeggen? Je hebt een prachtige stem. Je hebt echt een prachtige stem. En ik vroeg me af, ik kende jou niet voorafgaand, en misschien een aantal mensen jou niet. Doe je dit as a living, zeg maar? Is het je vak? Hopelijk binnenkort wel. Ik ben er heel erg mee bezig. Maar ik heb een beetje een probleempje met een genre uitkiezen. Want ik vind eigenlijk alle genres wel leuk. Je bent nog een genre aan het uitzoeken. Ja. Noem eens, wat vind je zo leuk dan? Nou ja, ik zing jazz, ik zing musical, ik kan klassiek zingen. Pop, soul, rock. Dat ik opga. Moet ik... Om daar een keuze in te maken. Ja. En vanavond hier, heb jij voor jezelf, heb jij een bijdrage mogen leveren welke liedjes? Nee, je mocht kiezen welke liedjes jij mocht opvoeren. Nou, onze dirigent heeft heel lief voor mij een liedje gearrangeerd helemaal. Oh, echt waar? Het orkest, ja. Fantastisch. Ja. Dat gaan we nog horen. Dat gaan we nog horen. Ik heb ook begrepen dat jij van huis uit ook wel een band hebt met Amelie Euter. Ja, dat klopt. Ja, vroeger, lang geleden, toen mijn moeder mijn leeftijd had, was zij klarinetist bij Euter. Kijk. En nu is mijn vader klarinetist bij Euter. Jouw vader zit hier in het orkest? Die zit hier in het orkest. Oké. Ja. Wie is jouw vader? Die zit daar in het midden. Zit hij daar? Diegene die zwaait, ja. Dat is Wim de Schrijver, dames en heren. Mag ik een applaus voor Wim de Schrijver? Wim, kom eens even bij, want... Ja, ik moet even zeggen, kom er even bij. Wim, jij zit hier natuurlijk onwijs dubbel te genieten. Enerzijds omdat je onderdeel uitmaakt van het schitterende orkest. Maar anderzijds omdat jij jouw dochter hier op het podium ziet shinen, die nog onderweg is naar het juiste genre. Ja, ik ben kei trots inderdaad. Je bent kei trots, hè? En ze doet het fantastisch. Ze heeft zo'n schitterende stem. Absoluut, helemaal mee eens. Maar ik moet wel zeggen, ze heeft natuurlijk wel mijn genen. Ze heeft het van jou, wil jij eigenlijk zeggen? Nou ja, ik zeg zo, ja, ik kan het ook wel een beetje denken. Je kunt het ook wel een beetje. Ik heb een beetje het gevoel dat, is dit een uitdaging, een soort van battle? Nou ja, ik heb het niet voorbereid, maar als je een microfoon voor me hebt, dan... Zou je het willen horen, dames en heren? Ja? Volgens mij hebben we wel iets achter hangen. Volgens mij is er een jasje en een microfoon hebben we nog geplaatst. Mag ik de regie vragen om even naar voren te komen? Ja, echt wordt de jasje ingebracht. Wim, ja, ik ben wel dit wordt dus battle, volgens mij. Ik zou zeggen, Wim de Schrijver en Caroline de Schrijver, ik teken er eens samen. Applaus voor Wim en Caroline! Anything you can do, I can do better. I can do anything better than you. No, you can't. Yes, I can. No, you can't. Yes, I can. No, you can't. Yes, I can. No, you can't.
Hoe vond je het nou? Om samen op het podium te staan met je dochter? Yes, you can. Yes, you can! Zeker te weten. Zeker te weten. Onwijs applaus voor Carolina en Wim, dames en heren. Schitterend. Prachtig om het hier vanavond om daar getuige van te mogen zijn. En gebeurt van alles vanavond. Solo, duetten, zanggroepen, ondersteund door kerken natuurlijk. En nu ook wordt u getrakteerd op 2 optredens achter elkaar, waarbij we eerst kijken naar en luisteren naar Getsemane. Dat wordt gezongen door Don Mulders. En daarna komt zanggroep Mix met een opzwepend lied. En ik had het straks al over de heupen. Als die een beetje als de behoefte is om die een beetje los te gooien, dan doe dat maar lekker. Dan doen we lekker mee. Mag ik een applaus voor Don Mulders, dames en heren. Moet het echt vandaag
was wel eens even een onwijze dansenergie die daar vrij kwam. Hè? Moment voor een korte pauze. Om even pauze te nemen, even adem te halen. Voor u natuurlijk, maar ook voor het orkest en alle andere artiesten. En zo meteen als de gong gaat, zou ik u willen vragen om weer terug te komen in deze mooie grote zaal. Tot zometeen.